one. Good morning, everybody. Good morning, afternoon. Goedemiddag. Is anybody here? Anybody here? That's one more time. Good afternoon. Good afternoon, everybody. Good morning. Goedemorgen, goedemiddag. Horen jullie mij? Okay. We're going to be talking about the first angel's message, going up into the issue of the midnight cry. We gaan het hebben over de middernachtelijke roep. And we're going to see it from the parable of the virgins. En over de... We're going to see it from the. We're going to talk about the parable, the first angel's message, and we're going to look at it from the parable of the 10 virgins and the midnight cry. And we're going to be comparing, so I ask you to please pay attention. If you're tired or sleepy, then you might need to get up and go for a walk, because we're going to study. And we're going to compare scripture with scripture, line upon line, precept on precept. We gaan het hebben over de gelijkenis van de 10 maagden en de middernachtelijke roep. En dit wordt echt bijbelstudie, dus val vooral niet in slaap, anders moet u even stretchen, want het wordt echt bijbelstudie. So I hope that you can follow me as we go through the Word of God together. Ik hoop dat u mij volgt als we samen door het woord van God gaan. Remember Isaiah 28, 9 and 10. Denk aan Jesaja 8. And before we do it, we're going to have a word of prayer, but we're going to pray for the promise of the Holy Spirit. We gaan bidden om de belofte van de Heilige Geest. Now, all of you here believe in the Holy Spirit, do you? Am I right? Iedereen van u gelooft in de Heilige Geest. Unfortunately, I have to ask that question now. Ik moet die vraag nu stellen tegenwoordig. There used to be a time when we never had to ask that question. Er was een tijd dat we die vraag nooit But hoefden te unfortunately, stellen. because of everything that's going on and the different winds of doctrines that are blowing, I have to ask the question, do you believe in the Holy Spirit being the third person of the Godhead? I'd put it that way for you. Maar in deze tijd moet je vragen van, geloof je wel in de Heilige Geest als derde persoon van de Godheid? And so if you do, that way we can pray together and study. If not, I'll know, because it'll show in your attitude towards the scriptures. Let us pray. Ja, we zullen bidden. Father in heaven, Vader in de hemel. we are solemnly bowed before thee. Heer, we zijn ernstig voor u gebogen. Though we may be looking few in number, Ook al zijn we misschien minder in aantal, it has never been a majority, maar de boodschap is nog nooit in de meerderheid but a geweest. small minority, even a remnant, Een minderheid, ja zelfs een overblijfsel. that seems to have a hunger and thirsting after righteousness. Die hongeren en dorsten naar gerechtigheid. We ask for the presence of your Holy Spirit, that he will abide with us, We vragen u om de aanwezigheid van uw Heilige Geest, dat hij bij ons mag and that zijn. he will teach us all things and bring all things to our En remembrance. dat hij ons zal leren en ons alle dingen in herinnering brengen. We pray that you will help us prepare to receive the early rain. Dat we voorbereid mogen zijn om de vroege regen te ontvangen. In the preparation for the latter rain, In voorbereiding op de late regen. help us to seek the purification of our souls and obeying the truth, Help ons om onze zielen te reinigen door het gehoorzamen van de waarheid. and making ready for thy coming and the close of human probation. En ons voor te bereiden op uw wederkomst en het sluiten van menselijke genadetijd. Now, as we study the first angel's message, give us understanding and help us rightly divide the word of truth. Wanneer wij nu de eerste engelboodschap bestuderen, wilt u ons helpen dat we het woord En en we- waarheid goed mogen verdelen. And we address our prayer by faith En door het geloof richten we ons gebed to the most holy place of the heavenly sanctuary. naar het heilige der heiligen in het hemels heiligdom. In Jesus' name and for his sake. In Jezus' naam en om zijn naams wil. Amen. Amen. I'd like you to turn your Bibles with me to Revelation chapter 14. Laten we gaan naar Openbaring 14. And as we look at chapter 14, the Bible tells us some things that we're going to be looking at the issue of the midnight cry. We kijken daar naar de middernachtelijke roep. But before we do, I want you to see some other things with me here. Maar ik Hold heb on. nog een aantal dingen die ik wil delen. From the Bible, because we'll be looking at the PowerPoint, but I don't want the PowerPoint to spoil you. And you think think you just got to watch and just write down the scripture. No, I need you to search with me. Ja, ik neem gedeeltelijk PowerPoint, maar niet alles, want anders maak ik u lui. En dan gaat u niet meer zelf in uw Bijbel zoeken. Okay? Is that okay, everybody? Goed? All right.
All right, go with me in your Bibles now to Revelation 14:6 for a moment. The Bible says, "And I saw another angel fly in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on the earth, to every nation and kindred and tongue and people." Openbaring 14 vers 6. En ik zag een andere engel die hoog aan de hemel vloog. En hij had het eeuwige evangelie om dat te verkondigen aan hen die op de aarde wonen. En aan elke natie, stam, taal en volk. I want you to notice, first of all, that John said, "I saw another angel," meaning the angel that John sees before this one is the angel of the sixth trumpet and the second woe. Ja, dus Johannes zegt, ik zag een andere engel. Dat betekent dat er een engel daarvoor was. En dat was de engel die bij het zesde zegel hoort en het tweede wee inluidt. And the angel of the sixth trumpet and the second woe will deal with the fall of Islam, or the Ottoman Empire. En die engel had te maken met de val van het Ottomaanse Rijk. And this prophecy meets fulfillment prior to the 2300 days of Daniel 8:14. En deze profetie werd vervuld voor de profetie van de 2300 avonden en morgens. Now, why is that going to be important? En waarom is dat belangrijk? Because that prophecy marks the zenith or the impetus of the first angel's message, Omdat die de eerste engel boodschap inluidt. showing that the early Adventists had the correct interpretation En het laat zien dat de vroege Adventisten hadden de juiste uitleg on prophetic studies on the day for year principle. van profetische uitleg waar het gaat om een dag voor een jaar principe. And that we had a clear understanding of time, Er was een duidelijk begrip over tijd, prophetic time, profetische tijd. and that all prophetic time would end in 1844. En alle profetische tijd zou eindigen in And that 1844. from that time on we would not set time. Vanaf die tijd zouden er geen tijden, specifieke getallen meer genoemd worden. We could not say that Jesus is coming in 2027 or 2031. We have no clue about that outside the fact that we know the time is near. We kunnen niet zeggen, Jezus komt terug in 2027 of in 2031, behalve dat we kunnen zeggen door de tekenen, het is nabij. And that the third angel's message is bigger than time and should not be hung on time. The En third angel's De message. derde engelboodschap is groter dan tijd en moet niet aan tijd worden gehangen. So this is what I want you to see as we examine. Let's examine a little closer. Dus The angel of Revelation 14:6 laat ons meer onderzoeken. De engel van Openbaring 14:6 has the everlasting gospel. heeft het eeuwige evangelie. What gospel is this? Welk evangelie Turn is me dit? to Romans 1:16 and 17 for a moment. In Romeinen 1, vers 16 en 17. In Romans chapter 1, verse 16 and 17, the Apostle Paul is speaking. He says, "For I am not ashamed." Continue. Want ik schaam mij het evangelie Gods niet. Of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation, to everyone that believeth, to the Jew first, also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as is written, the just shall live by faith. Ja, dus ik schaam mij niet voor het evangelie van Christus, want het is een kracht van God tot zaligheid voor ieder die gelooft, eerst voor de Jood en ook voor de Griek. Want de gerechtigheid van God wordt daarin geopenbaard, uit geloof tot geloof, zoals geschreven is, maar de rechtvaardige zal uit het geloof leven. Did everybody notice the Bible says that, first of all, Paul says, "I'm not ashamed of the what? Gospel of Christ." Dus Paulus zegt, ik schaam mij niet voor het evangelie van Christus. The gospel of Christ is the same everlasting gospel of Revelation 14:6. Het evangelie van Christus is hetzelfde als het eeuwige evangelie in Openbaring. And what's in this gospel of Christ? En wat is in dat The evangelie? power of God unto salvation. De kracht van God tot zaligheid. And under this power of God unto salvation is, what else is revealed in this gospel? En wat is nog meer in dit evangelie geopenbaard? The righteousness of God is revealed, De gerechtigheid van God. which is the righteousness of Jesus Christ. De gerechtigheid van Christus. And let's stop for just a moment. Laten we hier even stoppen. Now this is the angel with the everlasting gospel. Dit is de engel met het eeuwige evangelie. In Revelation chapter 10 now, go with me to chapter 10. In Openbaring
10 there's a mighty angel that comes down to start the Advent movement. is er een machtige engel die de adventbeweging Let's take a start. look at him for a moment. Let's see if the mighty angel is connected to that everlasting gospel. En laten we even kijken of die machtige engel verbonden is met dat eeuwige evangelie. Because chapter 10 and chapter 14 go together. Want hoofdstuk 10 en 14 horen bij elkaar. Let's take a peek. Are you ready? Bent u er The voor Bible klaar? says, "And I saw another mighty angel come down from heaven, clothed with a cloud, and a rainbow was upon on his head. His face was as it were the sun, his feet as pillars of fire." Ja, Openbaring 10 vers 1. En ik zag een andere sterke engel uit de hemel afdalen. Hij was bekleed met een wolk en boven zijn hoofd was een regenboog. Zijn gezicht was als de zon en zijn voeten waren als zuilen van vuur. Now I want you to notice something. What did John say? He saw another what? Mighty angel come down from heaven. Dus hij zag een andere sterke engel afdalen. If we were to do a research on that, just an angel coming down again, we would find that this angel, notice in Revelation 14 he said, "I saw another." And then in Revelation 10 he says, "I saw another." Ja, je ziet in beide gevallen, zowel in Openbaring 10 als 14, dat er staat andere engel. If we were to do a real close study, Als wij een hele precieze studie daarover zouden in chapter doen, 14, in hoofdstuk 14, it's going to go, I saw another angel flying in the midst of heaven. Where do you find another angel flying in the midst of heaven before Revelation 14:6? ik zag Where do een you find andere engel vliegen in het Flying in midden the des heaven. hemels. Waar vinden we dat? Voor Openbaring 14, vers 6. You don't find another angel flying in the midst of heaven until you go back to Revelation 8:13. Dat vind je alleen als je teruggaat naar Openbaring 8, vers 13. And this is the fourth angel announcing the woe, woe, woe En dat is de engel Three die, woes. die 3 weeën aankondigt. of the three trumpets yet to sound, Van de 3 bazuinen die nog moeten which is the klinken. fifth trumpet and the first woe, the sixth trumpet and the second woe, and the seventh trumpet and the third woe. De 5e tot 7e trompet of bazuin en het eerste, tweede en derde wee. And so as we look at both of these connections for a moment, Dus als we die 2 verbinden, chapter 14 is the message of Adventism, hoofdstuk 14 is de boodschap van het Adventisme. but in that message it takes you back to Revelation 8:13, the fifth trumpet Maar die boodschap Sixth brengt je trumpet. terug naar de and seventh. 5e, 6e en 7e Fly. bazuin. Fly because the angel is flying in the midst of heaven, and that flying in the midst of heaven is directly connected to Revelation 8:13. Want het vliegen in het midden des hemels houdt direct verband met die engel die in het midden des hemels vliegt in hoofdstuk 8, vers And then when 13. we go to Revelation 10 now, look back at verse 1. En als we dus teruggaan nu naar Openbaring 10, vers The 1, angel comes down from heaven, zien we een andere sterke engel uit de hemel and John says, afdalen. "I saw another." Hij when he zegt says een it. andere. And another means that it's the angel before that. So who's the angel before that one? Dus wie is die engel daarvoor? The sixth angel and the second woe. De 6e engel en de tweede wee. So from a biblical standpoint, Dus vanuit Bijbels the perspectief trumpets are directly connected, especially the fifth and sixth trumpets are directly connected to the early preaching of the Advent movement. Dus de 5e en 6e bazuin zijn verbonden met de vroege boodschappen die gebracht werden door de pioniers in die periode. Now that you got through the hard part, then now we get to the easy stuff. Okay? Dus nu we door het iets moeilijkere gedeelte zijn, kunnen we nu iets It's makkelijker nemen. because most people don't believe they should study with minutia, but the Spirit of prophecy is very clear that we must study minutely, with minutia, with very detail. Ja. Heel veel mensen studeren niet meer in detail tegenwoordig, maar in de geest der profetie wordt ons gezegd dat we dat wel zouden moeten doen. So when we're questioned about our position, we can explain our position clearly. Zodat wanneer ons gevraagd wordt onze positie duidelijk te maken, dat we dat ook kunnen doen. But let's go back now. Laten So we the mighty teruggaan. angel is coming down. Dus die sterke engel daalt Our af. goal is to see if this angel has with him salvation and righteousness, as we read in Romans 1:16 and 17. Heeft deze Does he have the engel gospel? het evangelie en redding, gerechtigheid met zich?
Okay? Zoals we hebben gezien in Romeinen 1. So let's see for a moment. The mighty angel comes down from heaven. What is he clothed with? Die machtige, of die sterke engel is bekleed met wat? The Bible said, I saw another mighty angel come down from heaven, and he's clothed with the sun in Revelation 10:1. That's what we're looking. Zijn gezicht was als de zon, zoals we ook zien in Openbaring 1 vers 10. Did everybody see that? Ziet u dat? I'm asking because I haven't put anything on the PowerPoint yet because I need you to look at the scripture with me. Ik zet de PowerPoint niet aan dat u me volgt in de Bijbel. Because when you leave here and you go to others, you won't have a PowerPoint, but you will have your Bible. Want als u elders gaat en andere mensen ontmoet, dan heeft u wel uw Bijbel, maar geen PowerPoint. Amen. meer. All right, so take a look now. The Bible says here very carefully, the angel is clothed. Now I want you see that word clothed there? What does it mean for the angel to be clothed? Now we know an angel can represent a messenger or a minister. We weten dat een engel een dienaar, een boodschapper voorstelt. So this angel is a messenger, but a messenger, I will submit to you that he's the messenger of the gospel. He's the messenger of the covenant. Hij is We're going een to see that. boodschapper van het verbond. Hij is een boodschapper van een boodschap. Let's see for a moment. The Bible says here that he's clothed. Let's see something. Hij is bekleed, staat hier. Go me to Isaiah 61:10 and look at the first two lines and tell me what it means to be clothed. What is he clothed with? Jesaja 66 en laten we kijken wat Isaiah het betekent 61:10. gekleed te zijn. Vers 10. The Bible says, I will greatly rejoice in the Lord. My soul shall be joyful in my God. For you have clothed me with garments of salvation and have covered me with a robe of righteousness. Oh boy, here again. 61. 61:10. Ja, oké. 61 vers 10. Ik dacht al, ik vind hem niet. Ik ben zeer vrolijk in de Heer en mijn ziel verheugt zich in mijn God, want hij heeft mij bekleed met de klederen van het heil. De mantel van gerechtigheid heeft hij mij omgedaan. Now notice very carefully, what is she clothed? What does it mean to be clothed? Wat betekent het hier om bekleed te Clothed with zijn? what? Salvation. Bekleed met Clothed with klederen else? van heil. Righteousness. En gekleed met een mantel van gerechtigheid. Alright. Zelfs de twee dingen. So going back and applying that to the mighty angel of Revelation chapter 10, Als we dat toepassen op de sterke engel van Openbaring 10. this mighty angel is a messenger, Hij is een boodschapper. but he's a messenger clothed with what? Salvation, Hij is bekleed met heil and he's clothed with righteousness. en met gerechtigheid. Now let's look at the identity of this mighty angel for a moment. Wat is de identiteit van deze engel? And let's see. The Bible said this angel's face was as the sun. Dit gezicht was als de zon. Let's see. Whose face is as the sun? Go me to Revelation 12. Wiens gezicht is als de zon? Revelation 1, 12 through 16. Openbaring 1. In Revelation 1, 12 through 16, the Bible said, I turned to see the voice that spake with me, Vers 12. and being turned, I saw 7 golden candlesticks. En ik keerde mij om de stem te zien die met mij had gesproken. En toen ik mij had omgekeerd, zag ik 7 gouden kandelaren. And in the midst of the 7 candlesticks, one like the Son of Man, clothed with a garment down to his foot, and girt about with paps and a golden girdle. En te midden van de 7 kandelaren zag ik iemand die op de Zoon des Mensen leek, gekleed in een gewaad tot op de voeten en op de borst omgord met een gouden gordel. His hair and his head was white like wool, white as snow, and his eyes was a flame of fire, and his feet were like undefined brass as if burned in a furnace, and his voice as the sound of many waters. En zijn hoofd en haar waren wit als witte wol, als sneeuw, en zijn ogen als een vuurvlam. En zijn voeten waren als blinkend koper, gloeiend gemaakt in een oven. En zijn stem klonk als het geluid van vele wateren. And he had in his right hand 7 stars, and out of his mouth went a sharp two-edged sword, and his countenance was as the sun shineth in his strength. En hij had 7 sterren in zijn rechterhand, en uit zijn mond kwam een tweesnijdend scherp zwaard. En zijn gezicht was zoals de zon schijnt in haar kracht. So as we stop for a moment, who is this one that's standing in the midst of the 7 candlesticks? Dus- One like the Son of Man. Wie is degene als de Zoon des Mensen die tussen die kandelaren is? And who is the Son of Man? Wie is de Zoon des Mensen? Jesus is the Son of Man. Jezus.
And if we were, I'll turn so I won't go so fast because sometimes I got a habit of just quoting before my translator can get where they're going. So I'm going to try to keep a pace and turn to help you out. But anyway, Ik probeer het niet te snel te doen, maar ook niet te langzaam, want we hebben vertaling. in Matthew 16, In Matthäus 16 the Bible tells us vertelt de Bijbel ons about this very issue. I believe it is Matthew 16. All right, Matthew 16. I believe I want to know. Yes, in Matthew 16:13. Matthäus 16 vers 13. When Jesus came into the coast of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, "Whom do men say I, the Son of Man, am?" Toen Jezus gekomen was in het gebied van Caesarea Philippi, vroeg hij aan zijn discipelen: wie zeggen de mensen dat ik de Zoon des Mensen ben? Dus de Zoon des Mensen is Who's Jezus. standing in the midst of the 7 golden candlesticks? Dus wie stond in het midden van die 7 gouden kandelaren? Jesus, one like the who? Jezus, Son of Man. als de Zoon des Mensen. All right. Hier wordt het ook genoemd. And how does the Bible describe him? In Revelation 1, it says his face was as the what? En hij werd beschreven, zijn gezicht was schijnend als de zon. The sun. And let me ask you a question. In Revelation 10, the mighty angel that comes down, his face is as the what? En in Openbaring 10, die engel, zijn gezicht schijnt ook als de zon. Sun. So in the start of the Advent movement, there is a sun message. Dus in het begin van de Adventbeweging is er een zonboodschap. Go with me to Matthew 17, 1 and 2 again. One more time. Matthew 17, 1 and 2. We gaan nog even terug naar And after Matthäus 6 days, 17. Jesus taketh Peter, James, and John, his brother, up into a high mountain apart. And was transfigured before them, and his face did shine as the sun, and his raiment was white as light. Which verse was that? Matthew 17, 1 and 2. Matthäus 17, vers 1 en 2. En na 6 dagen nam Jezus, Petrus en Jacobus en Johannes zijn broer met zich mee en bracht hen op een hoge berg, alleen hen. En hij werd voor hun ogen van gedaante veranderd. Zijn gezicht straalde als de zon en zijn kleren werden wit als het licht. His face was as the what? Zijn gezicht was als de Sun. zon. So we know now, beyond a shadow of a doubt, that the mighty angel that starts the movement is Dus Jesus. we weten dat die engel die de beweging startte, Jezus is. If you would read the Spirit of Prophecy later, you would read in the book Angels, she would say that the mighty angel that talks to John is no less the personage than Jesus Christ. En als je de geest der profetie leest daarover, dan zul je zien dat die machtige engel die beschreven wordt niemand anders is dan Jezus. But we need the Bible to explain first. Maar het is belangrijk dat we dat bewijs niet in eerste instantie uit de geest der profetie halen, maar uit de Bijbel zelf. Therefore, Spirit Prophecy only confirm what the Bible has already said. Daarom, de geest der profetie bevestigt alleen wat de Bijbel al So heeft gezegd. this mighty angel is clothed with what? Deze machtige engel is Jesus. bekleed. This mighty angel is Jesus, and Jesus clothed with what? Salvation Dus deze machtige engel die Jezus voorstelt, is bekleed and righteousness. met heil, met redding en met gerechtigheid. Meaning that this angel, this mighty angel, Deze machtige engel has the everlasting gospel. heeft het eeuwige evangelie. Remember the gospel of the kingdom, Matthew 24:14. In Matthäus 24 vers 14 staat: And this gospel of the kingdom shall be preached throughout the world as a witness unto all nations, and then shall the end come. En dit evangelie van het koninkrijk zal in heel de wereld gepredikt worden tot een getuigenis voor alle volken, en dan zal het einde komen. What gospel is this? The gospel of Jesus Christ, the everlasting gospel Welk evangelie is of dit? Jesus Dit is Christ. het Put it that way for eeuwige you. evangelie van Christus. So now we see that the mighty angel, Revelation 10, Dus de machtige engel van Openbaring 10 is directly connected to the everlasting gospel. is direct verbonden met het eeuwige evangelie. And that this gospel carries with it salvation En dit evangelie heeft redding, heil and righteousness. en gerechtigheid. But let's go one more step.
nog een stap verder. What is salvation? I have to ask questions like that now because of the things that are going on among God's people. Wat is redding? Want daar zijn ook allerlei rare ideeën over. Because there are many who say we'll be sinning till Jesus comes. Omdat er velen beweren dat we zullen zondigen totdat Jezus komt. You'll be sinning till Jesus comes, but I don't plan to be remembered continually choosing to sin until Jesus comes. Nee, misschien dat iemand dat wil, Not maar happening. ik wil dat niet. Ik kies om te stoppen. Are you with me now? No. Okay, when they start talking like that, no, you will be sinning till Jesus comes, not me. Dus de volgende keer als iemand weer komt, dan zegt u tegen hem, u zondigt misschien tot Jezus komt, maar ik niet. Jesus died to save me from sin and give me victory over sin. And if I'm getting victory over sin, that means there comes a point where I have ceased to sin. Ceased to choose to sin. Put it that way for you. Ja, dus Jezus is gekomen om ons te redden van onze zonde. Dus we moeten ophouden met de zonde. And what does my Bible say in 2 Timothy 2:19? En wat zegt mijn Bijbel in 2 Timotheus 2 vers 19? Nevertheless, the foundation of God standeth sure, having this seal, let everyone that nameth the name of Christ depart from iniquity. Ja, het evangelie van God heeft dit zegel. Iedereen die door de naam des Heren genoemd is, moet afwijken van ongerechtigheid. Okay? So, those very carefully. So, now we see that, so what is salvation now? What is salvation? Dus wat is Matthew redding? 1:21. Let's go there. Matthew 1:21. Matthäus 1 vers 21. And she shall bring forth a son. En zij zal een zoon I'll wait for you. voortbrengen. Sorry. You ready? Let me know. Continue. And she shall bring forth a son, and shall call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. En u zult hem de naam Jezus geven, want hij zal zijn volk zalig maken of redden van hun zonde. But now the issue is also salvation and righteousness. Now, now first of all, listen to me carefully. Luister. What is righteousness? Now listen Wat carefully. is What gerechtigheid? is righteousness first? Let's talk about what is righteousness, and then we'll talk about who is righteousness. We All praten right? eerst wat is gerechtigheid en dan wie is gerechtigheid. If we go to what is righteousness, then the Bible tells us over in, and let's go there. Let's see, first of all, in Psalms 119, 105. In Psalm 109. No. Oh, it's another. No. Psalms 119, 123. Psalms 119, 123. Psalm 119 vers 123. Mine eyes would fail for thy salvation, Mijn ogen zijn bezweken van verlangen naar uw heil and for the word of thy righteousness. en naar de belofte van uw gerechtigheid staat er in het Engels. First of all, what is righteousness? Jesus, the word of God is righteousness. Het woord van God is gerechtigheid. Let's go a little bit closer on this issue. Go to 2 Timothy 3:16. 2 Timotheus 3 vers 16. 2 Timothy 3:16. The Bible says again, looking at this issue, 2 Timothy 3:16, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. 2 Timotheus 3 vers 16. Heel de schrift is door God ingegeven en is nuttig om daarmee te onderwijzen, te weerleggen, te verbeteren en op te voeden in de gerechtigheid. The scriptures give instruction in Dus righteousness. de schrift geeft instructie in gerechtigheid. But now let's go a bit closer. So now the scriptures give instruction in righteousness, but what else is De righteousness? schrift geeft dus die voet op in gerechtigheid, maar wat is nog meer gerechtigheid? Let's go to Galatians 5:22 and Ephesians 5:9. Galatians 5:22 and Ephesians Galaten 5:9. 5 vers 22. The Bible says in Galatians 5:22, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, and temperance. Against such there is no law, and they that are Christ have crucified the flesh with the affections and lust thereof. Let us therefore live in the Spirit. Let us therefore live in the Spirit and walk in the Spirit. And let us not be desirous of vainglory, provoking one another, envying one another.
Ja, hoofdstuk 5, vers 22. De vrucht van de geest is echter liefde, blijdschap, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedheid, geloof, zachtmoedigheid, zelfbeheersing. Daartegen richt de wet zich niet. Maar wie van Christus zijn, hebben het vlees met zijn hartstochten en begeerten gekruisigd. Als wij door de geest leven, laten wij dan ook door de geest wandelen. Laten wij geen mensen met eigendunk worden, elkaar niet uitdagen en benijden. Question, is the fruit of the Spirit righteousness? Go to Ephesians 5:9. Is de vrucht van de geest gerechtigheid? Laten we kijken in Efeziërs 5:9. 5, vers 9. The Bible says in Ephesians 5:9, In Efeze 5, vers 9 but the fruit of the Spirit is all goodness, righteousness, and truth. staat, want de vrucht van de geest bestaat in alle goedheid en rechtvaardigheid en waarheid. Notice again. So we find again, so what do we see? Dus wat zien we hier? That righteousness consists of the Word of God. Gerechtigheid is het woord van Righteousness God, consists of the Holy Spirit and His fruits. de Heilige Geest en zijn vruchten. And we're going to find out something else. Go with me to Psalms 119, 172. En nu Psalm 119, vers Psalms 172. 119, 172. The Bible says, my tongue shall speak of thy word, for all thy commandments are righteousness. Psalm 119, vers 172. Mijn tong zal uw woorden bezingen, want al uw geboden zijn gerechtigheid, staat er in het Engels. So now we see, again, I'm talking about a sun message that's going to be shining as the sun. A message on what now? Dit What we're going to gaat see. een boodschap die is A op de message zon. on Een righteousness. boodschap over gerechtigheid. But let's go a little bit closer. The Bible said that mighty angel's face shone as the sun. So now we said the mighty angel is Jesus. So who is our righteousness? Die sterke engel was Jezus, hebben we gezien. Dus wie is dan gerechtigheid? Who's our righteousness? Wie is onze It may sound like a gerechtigheid? redundant question, but I'm just trying to show you that the Bible is clearly connected. Ik probeer u te laten zien dat de Bijbel duidelijk verbonden is. Look a little closer with me now. The Bible goes on and says here, go with me in your Bibles to Philippians, let's do first Corinthians 1:30. Who is our righteousness 1 now? Korintiërs 1 vers 30. Wie is onze 1 Corinthians gerechtigheid? 1:30. The Bible said, but of him are ye in Christ Jesus, who of God is made unto us wisdom, righteousness, sanctification, and redemption. Maar uit hem bent u in Christus Jezus, die voor ons is geworden wijsheid van God en gerechtigheid, heiliging en verlossing. Did you notice that did you notice in this one is that that righteousness, which is actually justification, and sanctification are together and not separate? Heb je opgemerkt in dit vers dat gerechtigheid, rechtvaardiging en heiliging samen voorkomen? Indicating that a man who is born again Dat betekent dat iemand die wederom and geboren experience is the power of the Holy Spirit in his life for the transformation of his en de character kracht van de Heilige Geest heeft ervaren in een verandering van karakter, that is the true act and true experience of justification by dat faith. is de ware rechtvaardiging door het geloof. And that's the imputed righteousness, and the sins of the past are forgiven, and the imparted righteousness is the power for obedience and sanctification and Je belief in the hebt de truth. toegerekende gerechtigheid waar Christus je zonde vergeeft, maar dan heb je ook gerechtigheid die je in staat stelt om een ander leven te leiden. That's what you're going to see if you look at 1 Corinthians 1:30. You understand that just when it says righteousness and sanctification, that's justification and sanctification right there together. Dus je hebt gerechtigheid, je hebt rechtvaardiging en je hebt heiliging. Let's go a little bit closer. You say closer? Yes, let's go closer. Ja? The Bible says in Philippians 3:9, talking about who is our righteousness now. Wie is onze gerechtigheid? Gaan we naar In Filippenzen Philippians 3:9, the Bible said, in being found in him, 3 vers 9. En in hem gevonden wordt, not having my own righteousness which is of the law, but that which is through the faith of Christ, the righteousness which is of God by faith.
Niet met mijn rechtvaardigheid die uit de wet is, maar die door het geloof in Christus is. So where is righteousness by faith actually found at? Dus waar is die rechtvaardigheid? Why is it the third angel's message in verity? Waarom is dat de 3 engelen boodschap in waarheid? Because righteousness by faith is going to be found in the gospel, Want the gerechtigheid door het everlasting geloof gospel. staat in het eeuwige evangelie. And that everlasting gospel carries first, second, and third angel's message, and righteousness by faith is third angel's message in verity. Ja, dus je hebt de eerste, tweede en derde engelboodschap en gerechtigheid door het geloof is een uitdrukking van de derde engelboodschap. Because it's the very tenement and foundation for with salvation. Want het is In de Christ. basis om overwinning te It deals with behalen in it deals with Christus. redemption of man for the restoration of the image or the character of God in man. Want het heeft te maken met het herstellen van het beeld van God en het karakter in een mens. Now, let's go a little bit closer. Let's go back now. Let's look at the parable now, the 10 virgins. We kijken nu naar de gelijkenis van de 10 maagden. Parable of 10 virgins, the theme is the second coming of Christ. In het verhaal van de 10 maagden gaat het om de wederkomst van Christus. But now, is the parable of 10 virgins connected to the message that we just saw in Revelation 14 and the actual at the mighty angel of Revelation chapter 10? Maar is deze boodschap verbonden met Openbaring 10 en 14? I told you we're going to study. Ik heb u gezegd dat we gaan studeren. And we're going to compare scripture with scripture, line upon line, precept on precept. En we gaan Bijbeltekst met Bijbeltekst vergelijken. Let's take a peek. Then should the kingdom of heaven be like unto 10 virgins, which took their lamps and went forth to meet the bridegroom. 5 of them were wise and 5 of them were foolish. Matthäus 25. We're talking about the first angel's message coming up to the midnight cry. Het gaat hier om de eerste engelboodschap, die gaat tot aan de luide roep. Dan zal het koninkrijk der hemelen gelijk zijn aan 10 meisjes die hun lampen namen en op weg gingen de bruidegom tegemoet. Vers Now let me 1. tell you what I'm talking about. Notice the theme is that the 10 virgins are going forth to meet the who? Bridegroom. Dus die 10 meisjes die wachten op de bruidegom. Did the bridegroom make a promise that he would return? De bruidegom had namelijk een belofte gegeven dat hij zou terugkomen. What favorite text do you always quote to know that the bridegroom is coming back? Wat is uw favoriete tekst? Dat met de belofte dat de bruidegom terugkeert. Some of us quote John 14:3. Sommigen citeren dan Johannes 14 vers 3. Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go to prepare a place for you, I will come again. Ja, in Johannes 14 vers 1. Laat uw hart niet in beroering raken. U gelooft in God, geloof ook in mij. In het huis van mijn vader zijn veel woningen. Als dat niet zo was, zou ik het u gezegd hebben. Ik ga heen om uw plaats voor u gereed te maken. En als ik heen gegaan ben en plaats voor u gereed gemaakt heb, kom ik terug en zal u tot mij nemen, opdat u ook u zult zijn waar ik ben. How did Jesus, the bridegroom, the mighty angel, actually say he was coming back? Hoe zei Jezus dat hij terug zou komen als de bruidegom? In Matthew 24:30, the Bible put it this way, and then shall appear the sign of the Son of Man in heaven. And then shall all the tribes of the earth mourn. And they shall see the Son of Man coming in the clouds of heaven with power and great glory. In Matthäus 24 vers 30 zegt hij het zo. En dan zal aan de hemel het teken van de Zoon des Mensen verschijnen. En dan zullen al de stammen van de aarde rouw bedrijven. En ze zullen de Zoon des Mensen zien, als hij op de wolken van de hemel komt met grote kracht en heerlijkheid. When Jesus ascended to heaven, he went up in a cloud. Toen Jezus naar de hemel ging, ging hij in een wolk. You have time, you can read Acts 1:9-11 and read that. Je kunt dat lezen in Handelingen 1, vers 9 tot 11. But then verse 11 said, the same Jesus who you seen go up in the heavens, so come in like manner as you see him go up in the heaven. In Handelingen 1 vers 11 staat, deze Jezus die u hebt zien opvaren ten hemel, zal op dezelfde wijze weerkomen als u hem hebt zien opvaren. He went up in a cloud, Hij ging met een wolk omhoog and he's coming back in a cloud with clouds. en hij komt ook op een wolk met wolken terug. What do you mean? Wat bedoel je? Go in your Bibles for a moment
And let's take a look here at, let's take a look at going up in a cloud, you come back in a cloud. Okay, so let's go with this one for a moment. What are clouds, first of all? Wat zijn wolken? What is a cloud? Look at me Psalms 104:3. Psalm 104. Psalms 104:3. The Bible Verse says, 3. who layeth his beams of his chambers in the waters, who maketh the clouds his chariots. Hij maakt de zoldering van zijn hemelzalen op de wateren, maakt van de wolken zijn wagen. And in what are chariots now? Clouds are represented by chariots, but what are chariots? Dus wolken zijn wagens, staat hier. Maar wat zijn die wagens dan? Wat van wagens? Psalm 68:17 says, the chariots of God are 20,000, even thousands of angels, and the Lord is among them as in Sinai. Ja. In Nederlands is het Psalm 68, vers 18. De strijdwagens van God zijn 2 maal 10.000 ontelbare duizenden. In Engels staat engelen erbij. So now we see, wait a minute, now we see the parable. Dus nu zien we de gelijkenis. The theme is going to be the second coming. Het thema is de wederkomst. Now, with that understanding, then should the kingdom of heaven. Now, Het question, koninkrijk des hemels. is the everlasting gospel Als het, and the first angel's message in the parable? het is het eeuwige evangelie, de eternal gospel en? Is the everlasting gospel and the first angel's message in the parable? Ja, en de eerste engelboodschap in I de need gelijkenis. you to take a look at the parable one moment. Just verse 1 and 2. And I want you to tell me if the everlasting gospel and the first angel's message in the parable. Dus we gaan kijken naar de eerste verse van de gelijkenis en kijken of de eerste engelboodschap daarin gevonden kan worden. This is not a trick question. This is not the hard No, question. this is not a trick question. Het is niet zomaar een strikvraag of zo. I need you to take a look and show me. U moet het me laten zien. Then should the kingdom of heaven be like unto 10 virgins which took their lamps and went forth to meet the bridegroom. 5 of them were wise and 5 of them were foolish. Dan zal het koninkrijk der hemelen gelijk zijn aan 10 meisjes die hun lampen namen en op weg gingen de bruidegom tegemoet. 5 van hen waren wijs en 5 waren dwaas. Now, is the first angel's message there? Is de eerste engelboodschap hier? I'll let you decide. When you decide, you let me know, and I'll pick back up in the study. Ik kan even gaan zitten, dan kunnen jullie mij even antwoord geven. What have you said? I told Wat you. zegt u? What is your conclusion? Wat is uw conclusie? Zit de eerste engelboodschap erin, ja of nee? Now we're not talking about verse 6. We're not going to verse 6 yet. We're just at verse 1 and 2. We zijn in Mattheüs 25, vers 1 en 2. Waar zit de eerste engelboodschap hierin? Now, let's qualify your statement. Right. I want you to put your thinking caps on. First We of moeten all, even onze denkhoedjes opzetten. First of all, your heart and your mind is telling you it's there. Uw hart en uw verstand zeggen het moet er zijn. But your need for the evidence of seeing it actually written out there is not there. Maar je weet niet hoe je het bewijs daarvoor bij elkaar moet krijgen. However, Maar there is a promise that God gives us in 1 Corinthians chapter 2 verses 9 and 10. er is een belofte die God ons geeft in 1 Korinthe 2, vers 9 en 10. And I need you to read that with me so you can understand what we're about to see. Dus laten we dit zien, 1 Korinthe 2, vers 9 en 10. But as is written, I have not seen nor ear heard, neither is entered the heart of man, the things that God has prepared for them that love him. But God hath revealed them unto us by his Spirit. For the Spirit searcheth all things, yea, the deep things of God.
Maar het is zoals geschreven staat, wat geen oog heeft gezien en geen oor heeft gehoord en in geen mensenhart is opgekomen, dat is wat God bereid heeft voor hen die hem liefhebben. Aan ons echter heeft God het geopenbaard door zijn geest. De geest immers onderzoekt alle dingen, zelfs de diepten van God. Most of the time, the deep things of God Vaak zijn de diepten Gods are not intellectually difficult. niet intellectueel moeilijk per se. Most of the time, they're very simplistic, Vaak zijn ze heel makkelijk. but get deep as you continue to go over and study it. Maar je moet er overheen gaan, je moet het wel bestuderen. But the Bible says the word deep things in the actual Greek transliteration means, it's the Greek word bathos, and it means to go beneath the surface. De diepte van God, daar staat in het origineel een woord Bathos. baphos. En dat is een woord die betekent je moet dieper gaan dan de oppervlakte. It means to go beneath the what? The Dus surface. je moet onder de oppervlakte gaan. So let's look at the parable again. Laten we de gelijkenis And now weer let's zien. go beneath the surface of your En reading. iets onder de oppervlakte gaan. Then shall the kingdom of heaven be like unto 10 virgins. Dan zal het koninkrijk der hemelen gelijk zijn aan 10 meisjes. Now let's take you to the know, to what you do know, but you just haven't put together. Let's take it like that. Laten we eerst Ready? even hebben over dat wat u wel weet, maar wat je niet in elkaar hebt gepuzzeld. No, I'm not brilliant, and I'm not trying to show you I'm brilliant. That's not the issue here. En It's not happening. ik wil niet laten zien dat ik zo briljant ben, want daar gaat het helemaal My niet mind om. is average, just like yours. And some of you might be above average, okay? But that's okay. Want ik ben echt niet zo'n slimme jongen. All I'm trying to get you to see is, first of all, that what God has there is always there, but sometimes it's just not on the surface. Maar wat God heeft voor ons, is niet altijd aan de oppervlakte. And we say, to God be the glory that he gives us the ability to see beneath the surface. En we moeten God danken voor de mogelijkheid dat we onder de iets dieper All mogen glory zien. and honor goes to him En alle eer zij and to hem. the Holy Spirit, who is our divine teacher. En de Heilige Geest die onze goddelijke leraar is. Now let's take a look together. Laten we samen Now you know the word 10, what? Virgins. 10 is a whole number, meaning inclusive of all. meisjes. 10 is een inclusief getal. Het staat voor het geheel. All right, but virgins, what are virgins? Wat zijn Virgins deal with meisjes? women. Meisjes, dat Or is vrouwelijk. and that's symbol, because the parable is symbolic of church. En dat or is churches. omdat deze gelijkenissen symbolisch zijn. Dus het is, een vrouw stelt een gemeente Let's take a voor. look. Let's take a look. Go to me. Let's see. A woman in Bible prophecy, or a woman in this parable. Let's go to Jeremiah 6:2. Jeremia 6, vers 2. Jeremiah chapter 6, verse 2. The Bible says, I have likened the daughter of Zion unto a comely and delicate woman. Staat in het Engels, ik heb de dochter van Sion vergeleken met een bekoorlijke, mooie vrouw. Go to Isaiah. Now, who is the daughter of Zion? Wie is dan die dochter van Go me to Sion? Isaiah 61. No. Go me to Isaiah 51:16. Jesaja 51, vers 16. Look at listen what it says. I have put Luister. my words in thy mouth, and have covered thee with the shadow of my hand, that I may plant the heavens, and lay the foundation of the earth, and say unto Zion, Thou art my people. Jesaja 51, vers 16. Ik leg mijn woorden in uw mond en bedek u onder de schaduw van mijn hand, om de hemel te planten en de aarde te grondvesten, om te zeggen tegen Sion, u bent mijn volk. Now, going back to the parable, the 10 virgins then Dus de gelijkenis van die 10 meisjes are God's people. het His gaat om church. Gods volk, zijn gemeente. In the New Testament, God's people are called a virgin. In het Nieuwe Testament wordt Gods volk een maagd In, genoemd. in 2 Corinthians 11:2, In 2 Korinthe 11 vers 2. the Bible says, I have likened the daughter of Zion unto a comely and delicate woman. 2 Korinthe 2 Corinthians 11:2. 2 Korinthe 11 vers 2. Want ik beijver mij voor u met een ijver van God.
Ik heb u immers ten huwelijk gegeven aan één man om u als een reine maagd aan Christus voor te stellen. Okay? Just want you to see with me for just a second. 2 Corinthians 11:2. Go with me, look a little closer with me on this issue. Dus kijk eventjes preciezer. So now, then should the kingdom of heaven be like unto what? 10 virgins. Dus het koninkrijk wordt vergeleken met 10 meisjes. This is referring to God's people, correct? Dat is Gods volk, nietwaar? Okay, but now, what is kingdom of heaven dealing with? Wat is dat koninkrijk des hemels dan? What is that talking about? Waar gaat dat over? In Revelation, in Matthew 25:1, it says, then shall the kingdom of heaven. That phrase, kingdom of heaven, Dan zal het koninkrijk der hemelen. is used interchangeably with kingdom of God. Soms wordt het ook genoemd koninkrijk van God. So kingdom of heaven and kingdom of God are one and the same thing, Dus koninkrijk der hemelen en koninkrijk van God but is used, hetzelfde. but used interchangeably. Is een synoniem. But let's see. Let's go to John 3:3. Johannes 3 vers 3. In John 3:3, the Bible says, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Daar staat, voorwaar ik zeg u, als iemand niet opnieuw geboren wordt, kan hij het koninkrijk van God niet zien. In Luke chapter, now notice, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. And you remember that the scribes and Pharisees asked Jesus, it says, this is what they said. They said, when shall the kingdom of God come? En de fariseeën kwamen bij Jezus en zeiden, wanneer komt dit koninkrijk dan? In Luke 17:20, In Lucas 17 vers the 20. Bible says, and when it was demanded of him, when it was demanded of the Pharisees, when the kingdom of God, notice carefully, should come, he answered and said, the kingdom of God cometh not with outward observation, for the kingdom of God is within you. En toen hem, dus Lucas 17 vers 20 en 21, toen hem door de fariseeën gevraagd werd wanneer het koninkrijk van God zou komen, antwoordde hij hun en zei, het koninkrijk van God komt niet op waarneembare wijze. Men zal niet zeggen, zie hier of zie daar, want zie, het koninkrijk van God is binnen in u. Where is the kingdom of God? Dus waar is het koninkrijk van God? In you. In How u. is the kingdom of God in you? Hoe is het koninkrijk dan in u? According to John 3:3, Volgens Johannes you had to 3 vers experience 3. being what? Wat moest je ook alweer ervaren? Born De again. wedergeboorte. Okay? Now, watch this. Now, kingdom of God is also kingdom of heaven. Dus koninkrijk des hemels is ook koninkrijk van God. Keep this in mind. Houd dit in gedachten. Let's go to John 3:5 now. Johannes 3 vers 5. Except a man be born of the water and of the Spirit, Daar zei Jezus, voorwaar ik zeg u, als iemand niet geboren wordt uit water en he geest, cannot enter the kingdom of God. kan hij het koninkrijk van God niet binnengaan. So, kingdom of God here is all about entering kingdom of God or kingdom of heaven. Dus dan kan hij het koninkrijk van God, ofwel het koninkrijk der hemelen, niet binnengaan. And so, wait a minute. Dus wacht eens The kingdom of even. God and kingdom of heaven, Het koninkrijk van God, koninkrijk der hemelen, you can only be born again if you receive the what? What must you hear and receive? wat moet je nou aannemen voordat je wederom geboren kan worden? The gospel. Je moet het That's right. evangelie The gospel. eerst horen. Watch. The gospel of the what? Het Of the kingdom. evangelie van het koninkrijk. Remember Matthew 24:14? Matthäus 24, 14. And this gospel of the kingdom, the Dit- kingdom of God, Dit or the kingdom of evangelie heaven, van het koninkrijk shall be preached throughout the world moet gepredikt worden over de hele as a wereld witness unto all nations. als een getuigenis voor alle naties. And then shall the end come. Dan zal het einde komen. So kingdom of God, kingdom of heaven Dus koninkrijk van God, koninkrijk der hemelen, is in with the gospel. heeft te maken met het evangelie. The gospel of Jesus Christ, so Romans 1:16 and 17. Het evangelie zoals we hebben gelezen in Romeinen 1 vers 16 en 17. That those who receive it Dat diegenen die het aannemen, are called righteous or just
worden rechtvaardig And they live genoemd. by faith in the Word of God. En ze leven door het geloof in het woord van God. And they have experienced in what? Righteousness of Christ, which is by faith. Ze hebben gerechtigheid van Christus door het geloof ervaren. But where is this found? En waar is dat? Kingdom of God? Het koninkrijk In van the God. gospel, the everlasting gospel. In het eeuwige evangelie. I just want you to see now. So the parable of the 10 virgins now Dus de gelijkenis van de 10 maagden is connected to Revelation 10 is verbonden met de openbaring 10 and the message of Revelation en 14, de 6. boodschap van openbaring 14 vers 6. Want die gaat ook over het evangelie. Now, as we get down to our closing points in the midnight cry, let's see Dus laten we zien if we can find the first angel's message of we de eerste engelboodschap and take us to the vinden. midnight cry, and then you can have lunch. Die ons neemt naar de middernachtelijke roep en dan kunt u eten. And I don't have to worry about anyone here crying. All right? Ready? Notice what the Bible says. Dus zie wat de Bijbel zegt. Going back. Then shall the kingdom of heaven be like unto 10 virgins, which took their what? Lamps. Dan zal het koninkrijk der hemelen gelijk zijn aan 10 meisjes die hun lampen Now, namen. let's see. What's going to be the magnification here in this part, that little phrase? Dus wat verstaan we hieronder? Let's see. The Bible says De Bijbel zegt, lamps here. They took their lamps. ze namen hun lampen. Let's go to Psalms 119, 105. Laten we naar Psalm 119 vers A lamp. 105 gaan. You know this one. U Thy moet word is deze a lamp kennen. unto my feet and a light unto my path. Ja, uw woord is een lamp voor mijn voet en een licht op mijn pad. So they're going to take their lamps. Ze nemen dus hun lampen. But now let's go a little bit closer. So lamps deal with the what? The word of God. Dus lampen hebben te maken met het woord van God. And the word of God is a lamp, but a lamp gives off, and is also a light. Maar een lamp is ook een licht. All right? But let's go a little bit closer. So the word of God is a lamp and a light. Dus God is een lamp, licht. Let's go a little closer. In Proverbs 6:23, In Spreuken 6, the Bible said the commandment is a lamp, and the law is a light, and reproof and instruction are the way of life. vers 33, right? Mm-hmm. Vers 33. 6:23. 6:20, vers 23. Proverbs 6:23. Ja, 6 vers 23. Want een gebod is een lamp en onderricht is een licht. Bestraffingen en vermaning zijn de weg van het leven. Now notice very carefully, the word of God is a lamp and a Dus light. het woord van God is een lamp en een The licht. law of God is also a lamp and a light. Maar gebod is ook een lamp en onderricht een licht. But now, what else is light? Wat is nog meer licht? Jesus said in John 14, talking about this issue of lamp and light for a moment, Johannes zegt, because everything that you're talking about, we're going to see in the Advent movement. want alles wat we hier studeren ga je zien in de Adventbeweging. And I'm going to show you in a few moments. Ik ga het u laten zien. But now let's go a little bit closer. So we find that the word and the law of God is a lamp and a light, correct? Dus het woord en Is that het correct? gebod is een lamp en een licht. Is dat zo? Hebben we dat gezien? Okay, all right. Now, all right, let's go one step. So what else is light? The word is light, the law is light. Dus het Now we woord, said Jesus is light. de wet is licht. In John Jezus 8:12, is licht. In John chapter 8, verse 12, Johannes 8 vers 12. Jesus said, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but have the light of life. Jezus dan sprak opnieuw tot hen en zei, ik ben het licht ter wereld. Wie mij volgt zal beslist niet in de duisternis wandelen, maar zal het licht van het leven hebben. Did you notice that light is connected to life? Zie je dat licht hier ook met leven verbonden is? So when God says, let there be light, Dus als God zegt, er zal licht zijn, what is he really saying? wat zegt hij dan? Let there be life. Laat er leven zijn. In Genesis chapter 1, En daarom zien we in Genesis 1. when you said, and the Spirit of God moved upon the face of the earth, face of the, you remember that? In Genesis chapter 1 it says, in the beginning God created the heaven and earth, and the earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. And God said, let there be light, and there was light. Y'all remember that?
Ja, in Genesis, de eerste verse staat: in het begin schiep God de hemel en de aarde. De aarde was woest en leeg en duisternis lag over de watervloed. Wat? En de geest van God zweefde boven het water en God zei: laat er licht zijn, en er was licht. What light is this? Welk licht Because it's is not the dit? light of the sun, moon, and stars, because they're made in verse 14. Dit is niet het licht van zon, maan en sterren, I want would- die werd pas later I would gemaakt. submit to you that this is the light of life Dit is het licht des levens. that deals with eternal life. Dit heeft te maken met eeuwig leven. That everything that God's going to create from his own breath, it was made to last forever. Alles wat God maakte en wat hij sprak, dat was bestemd om voor eeuwig te leven. If you go to John 1:4, the Bible put it this way in John chapter 1 verse 4, in him was life, and the life was the light of men. In Johannes 1 vers 4 wordt het anders gezegd: in het woord was het leven en het leven was het licht van de mensen. And so God is declaring life on the planet that was empty, dark, and void. Dus God die sprak leven voor een planeet die woest en ledig was. He's declaring the planet that everything that will have life is made to have eternal life, immortal life. En alles wat hij schiep was bedoeld om eeuwig te leven. This is what God intended as he made the world. Dit was Gods bedoeling toen hij de wereld schiep. And it was Jesus, the light of the world. Het was Jezus, het licht der wereld. The one who says in John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Degene die zegt: ik ben de weg, de waarheid en het leven. I am the light of the world. Ik ben het licht ter wereld. He that followeth me shall not walk in darkness, Hij die mij volgt zal niet in de duisternis gaan. or in death or sin, because darkness is connected with death and sin. En ook niet in dood en In zonde. ignorance. Want uiteindelijk heeft dat hem alles... Dat heeft niet, is het tegenovergestelde van leven. But shall have life, Maar hij zou het leven hebben. and that more abundantly on top of it. En overvloedig. Jesus is, boy, we have such a beautiful Savior and Lord. We hebben zo'n geweldige Heer. I mean, a loving God, Een liefdevolle God. merciful and tender, Die teder en genadig is. and sensitive to our needs, En ook gevoelig voor onze noden. more than any human being could ever be. Meer dan welke mens op aarde. What a kind God we have. Wat een vriendelijke God hebben we. Een goede Merciful, God. gracious, long-suffering, abundant in goodness and truth. En Merciful. genadig en vol van goedheid. I'm just telling you, merciful, he's gracious. Genadig. And he's abundant in what? Goodness. En overvloedig in goedheid. He forgives iniquity and transgressions and sin. Hij vergeeft ongerechtigheid en zonde. And while forgiving, he seeks to restore. En terwijl hij vergeeft, probeert hij weer te herstellen. My. We Ongelooflijk. have no reason not to serve God with all our heart. We hebben geen reden om God niet te dienen met ons hele hart. But let's go a bit closer. So, light is life. Dus licht is leven. So, why aren't we studying the word like we should? Waarom bestuderen we het woord dan niet zoals we dat zouden moeten Put this doen? together in Psalms 119, 130. Laten we het even bij elkaar zetten. Psalm 119, vers It 130. says, the entrance of thy words giveth life. Er staat: het Give us light. opengaan van uw woorden geeft licht. But what is light? Maar wat is licht? Life. Leven. And with light in life comes what? En met licht en leven komt... It giveth understanding Het schenkt eenvoudig een inzicht. Dus je krijgt daarbij inzicht to the simple. aan de eenvoudige. My. God wants to give us clear understanding. God wil ons duidelijk inzicht Boy, I tell geven. you, sometimes you get it, I have to stay, I'm trying to stay calm because sometimes you're very excited sitting there, stand up here. Soms moet ik echt I mijn am best really- doen om kalm te blijven, if want some of you ik know me word daar from- zo if some of you know enthousiast me from van. times past, I'm really trying to stay calm. Ik probeer echt kalm te blijven. Because it's hard to sit there and read those things and then know how God has been good to you and you experience it
and you realize that God has given light, and He's giving life, and He's given me light, and He's given me life, and this message that we have is life. Ja, als je je realiseert dat hij je licht en leven geeft en inzicht en al die goede dingen voor je leven. But so you won't think I'm a madman. I'm just going to sit here and try to be calm. Denken jullie dat ik gek ben? You said this guy just full of sensationalism and stuff. No. It's just Dat je zegt hij is vol sensatie. Nee. it's just hard to eat the word of God and remain stoic. You can't do it. Hoe kun je het woord van God lezen en toch een stoïcijn blijven? The Bible says when you eat the word of God, it says taste and see that the Lord is good. Als je het woord eet, dan zegt hij ziet en smaakt dat het woord goed is. But now what else is light? Right Wat quick. is nog meer licht? The Bible says, De Bijbel zegt, in looking at this word carefully, the Bible says in 2 Peter 1:19, in 2 Petrus for the prophecy came not in old time by the will of man. 1 vers No. 19. No. 21. For that's 21. For 2 Peter 1:21 first, and then I go to 1:19. 2 Peter 1:21 and then 1:19. 2 Petrus 1 vers 21. For the prophecy came not in old time by the will of man, Want de profetie is destijds niet voortgebracht door de wil van een mens. but holy men of God spake as if moved by the Holy Ghost. Maar heilige mensen van God door de Heilige Geest gedreven hebben gesproken. And then in verse 19 it says, for we also have a more sure word of prophecy. Vers 19 staat, wij hebben het profetische woord dat vast en zeker is. That ye do well to take heed as a light that shineth in a dark place until the day dawn and the day star arise in your heart. En u doet er In goed our aan hearts. daarop acht te slaan als op een lamp die schijnt in een duistere plaats, totdat de dag aanbreekt en de morgenster opgaat in uw hart. So what is light? Dus wat is licht? Prophecy. Profetie. How was the prophecy given? Hoe werd de profetie gegeven? Holy men of God spake as if moved by the Holy Ghost. Omdat heilige mensen van God Was- door de Heilige was Geest werden Moses one of gedreven those om te holy men? spreken. Was Mozes een van deze heilige And how many mensen? books did he write? Hoeveel boeken heeft hij geschreven? Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy, and Genesis, Exodus, Numbers, Leviticus. No, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Correct? De 5 boeken, de Five eerste books. 5 van de Bijbel. Okay. He wrote 5 books. And in his first 5 books, he writes about Israel En daar schrijft hij over Israël and the nation and how they received the law of God. en Isn't de that right? natie, hoe zij de wet van God ontvingen. When Israel, and then when later on he begins to write about what happens when Israel breaks the law and how they're scattered among the nations. En dan vertelt hij ook wat er gaat gebeuren met Israël doordat ze niet luisteren en verspreid worden onder de naties. Of Syria, Babylon, Medo-Persia, Greece, and Rome. In al deze landen dus. Babylon, Medo-Perzië, Griekenland, But Rome. why are they scattered? Waarom worden ze Why verstrooid? have they experienced a dispersion? Waarom hebben ze die verstrooiing meegemaakt? Because they broke the law of God. Omdat ze de wet van They God verbroken violated the hadden. law. Let me ask you a question. Big picture now. Een vraagje, even het grote If plaatje. God scattered ancient Israel for the breaking of the law among the nations, Als- pagan nations on top of that, Als God Israël verstrooide in die tijd, omdat ze de wet verbroken hadden en hij verspreidde ze zowaar in heidense naties, what's going to happen to the Christian world that has rejected his seventh-day Sabbath and exalted Sunday in its place? wat gaat er dan gebeuren met de christelijke wereld die de Sabbat van God met voeten treedt en de zondag daar Are they voor gonna in be- de plaats verheven Are heeft? they going to be gathered? Zullen zij No. verzameld worden? They're going to be separated. And Dan heb finally, je scheiding. so we have a covenant. God magnifies the covenant in the first part of your 1843 chart, which is And- connected to your first angel's message. That's where you're going to find. God magnifies the covenant, Ja, dus God die maakt het verbond groot, which is in the first part of your 1843 chart. die in het eerste gedeelte van het overzicht van 1843 All time stond. prophecies will end in 1844. Want alle tijdprofetieën zouden eindigen in 1844. There are no more time prophecies after Er 1844. zijn daarna geen tijdprofetieën meer.
All time prophecies meant fulfillment. But at the same time, there are lessons to be learned that we need to pay attention to. Ze zijn vervuld qua tijd, maar er zijn nog wel lessen daarin die Because we te leren hebben. the history of the covenant Omdat de geschiedenis van het verbond is about to be repeated. op het punt staat om zich te herhalen. Ancient Israel broke the covenant and was scattered and not gathered. Degenen die het verbond van God niet hielden, die werden verstrooid. God brings us down to 1844 and we come to a gathering time. God brengt ons naar 1844 en dat is een verzamelingstijd. And where do we be gathered around? En waarvoor of waartoe worden wij verzameld? On the Day of Atonement, Israel was gathered around the sanctuary. Nou, op de grote verzoendag werd Israël verzameld rondom het heiligdom. By faith, we are to be gathered around the sanctuary in heaven as we speak. En door het geloof moeten wij ook verzameld worden om het hemels heiligdom. Seeking the Lord while He is our great high priest in the most holy place of the heavenly En we sanctuary. moeten de Heer zoeken zolang Hij nog hoge priester is in het hemels heiligdom. Because we know that the prophecy of Daniel 8:14 will meet fulfillment on October 22nd, 1844. Want Daniel 8 vers 14 werd vervuld in 1844. This is light. Dit is licht. Now, why did I bring this up? En waarom vertel ik dit? Because both these prophecies, the 7 times and the 23 days, Want deze beide periodes, de 2520 en de 2300 in the time of the avondmorgens, Millerite history, in de tijd van de geschiedenis van William Miller, was part of the light of the first angel's message. het was deel van de eerste engelboodschap. The light magnifying the covenant. Het licht maakte het verbond groot. What happens when God gives the covenant? Toen God het verbond gaf aan What Israël. happens when Israel breaks the covenant? En wat gebeurde met Israël toen zij het verbond verbraken? What happens when individuals receive the covenant and break it? Wat gebeurt er als individuen het verbond aannemen en het And what will verbreken? happen to churches that receive the covenant and break it? Wat gebeurt er met de kerken die het verbond hebben ontvangen en het breken? And what happens to nations that receive the covenant and then break it? Wat gebeurt er met naties die het verbond hebben ontvangen en het breken? That is the lesson that is to be carried over as a warning to this last generation that we're now living in. Dat is de les en de waarschuwing die we in onze tijd hebben. There's no time because time ended. Er is geen tijd meer, die tijd is gestopt. But we are to rehearse the past history that we will know and understand. Maar we moeten onze geschiedenis kennen omdat dit zich zal herhalen. That the law of God cannot be tampered with without impunity. Dat we de wet van God niet zomaar zonder consequenties kunnen overtreden. And that it is sacred as himself and cannot be broken, nor done away, nor changed. En dat dit niet verbroken, niet veranderd en niet aangepast kan worden. And if you still don't believe it, then look what Isaiah said over in Isaiah 24. En als je dat nog niet gelooft, kijk dan in Jesaja 24. In Isaiah 24 to show you what's going to be happening at the end of time as we get down to this issue for a moment. You take the skip picture for a moment. Ik laat u zien wat er zou gebeuren. In Isaiah 24, looking here at verse 5 and 6. 4, 5 Jesaja and 6. 24, vers 4, 5 The en 6. earth mourneth and fainteth away. The world languisheth and fainteth away. The haughty people of the earth do languish. Het treurt, verwelkt, dat land. Hij verkommert, verwelkt, de bewoonde wereld. Zij verkommeren, de voornaamsten van de bevolking van het land. Why? Waarom? The earth also is defiled and the inhabitants thereof, because they have transgressed the laws, changed the ordinance, and broken the everlasting covenant. Hier staat de reden, want het land is ontheiligd door zijn inwoners. Zij overtreden de wetten, ze veranderen elke verordening. Zij verbreken het eeuwige verbond. What covenant? Welk verbond? Deuteronomy 4:13. Deuteronomium 4 vers 13. And he declared in you his covenant which he commanded you to perform, even 10 commandments, and he wrote them on 2 tables of stone. Ja. I just want to have it this way. Hij maakte u zijn verbond bekend dat hij u beval te doen, de 10 woorden, en hij schreef ze op 2 stenen tafelen. And so what's the magnification we're going to find in the first angel's message as we Dus get to it? Wat Watch gaan carefully now.
Wat gaan we vinden in de eerste engelboodschap? I gave you a big picture for just a moment Ik geef u het grote plaatje to show you where the first angel's message is going to take you. om u te laten zien waar de eerste engelboodschap u brengt. Because you're not going to have an hour of judgment without a covenant. Want er is geen uren des oordeels zonder een verbond. And so the magnification of the light on righteousness is going to shine. Dus het The licht character of Christ and his holy law. op gerechtigheid, het karakter van Christus, maar ook zijn heilige wet zal schijnen. Now go to Revelation 14:7 as we close. En laten we nu naar Openbaring 14 vers 7 gaan, terwijl we The afsluiten. Bible says, saying with a loud voice, and I'll read verse 6 and 7 just for the sake of it. The Bible says, and I saw another angel fly in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach unto the dwell on the earth, to every nation and kindred and tongue and people, saying with a loud voice, fear God and give glory to him, for the hour of his judgment is come. Worship him that made heaven and earth, the sea and the fountains of waters. Vanaf vers 6, en ik zag een andere engel die hoog aan de hemel vloog. En hij had het eeuwige evangelie om dat te verkondigen aan hen die op de aarde wonen en aan elke natie, stam, taal en volk. En hij zei met een luide stem, vrees God en geef hem eer, want het uur van zijn oordeel is gekomen. En aanbid hem die de hemel, de aarde, de zee en de waterbronnen gemaakt heeft. Now, what did the first angel's message say? Fear This- God and give what? Dus de eerste engelboot zegt, Listen carefully. vrees God I en got to geef close you hem with eer. first angel's message. Watch this. Fear God, Vrees God, give glory to him, geef hem eer, for the hour of his judgment want het uur van zijn is oordeel come. is gekomen. Worship him Aanbid hem that made heaven and earth, die de hemel, de aarde, the sea and the fountains of waters. de zee en de waterbronnen gemaakt heeft. That's the first angel's message, right? Dat is de eerste engelboodschap. I asked you earlier, was the first angel's message in the parable? En ik vroeg u eerder, wat is de eerste engelboodschap in de gelijkenis? And we looked, but we found the everlasting gospel under the phrase kingdom of heaven, We vonden het eeuwige evangelie onder de term het koninkrijk van God. which is pointing you back to Revelation 14:6. Wat ons terug verwijst naar... which one? But 14:6. 14:6. It points you back to 14:6. Ja, Kingdom of terug. heaven. Het koninkrijk Everlasting van God gospel. verwijst naar Openbaring 14:6. Now let's go a little bit closer. The Bible says here De Bijbel zegt hier in verse 2, in vers 2 Matthew 25:2, van Matthäus 25. 5 of them were wise 5 waren wijs, and 5 of them were foolish. 5 waren dwaas. Now, under the word wise, I submit to you, we have the first angel's message in the parable. Onder het woord wijs vinden we de eerste engelboodschap. Let's take a look. Laten we kijken. What does the first part of first angel say? Fear God, right? Want het eerste deel zegt vrees God. What does it mean to fear God? Wat betekent See, dat let's see, God let's take a look. vrezen? Let's see what fear God means. The Bible betekent dat? says in Proverbs 9:10, In Spreuken 9 vers 10. the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge of the holy is understanding. Het beginsel van wijsheid is de vrezen des Heren en de kennis van de heiligen is inzicht. The fear of the Lord is the beginning of what? Wisdom, Dus and knowledge of the holy is what? Understanding. de vrezen des Heren is het beginsel van wijsheid. All right? If we go to Proverbs chapter 8, Als we gaan naar Spreuken 8, I'm sorry, knowledge of the holy is understanding. No question, knowledge of the holy is understanding, right? de kennis van de heiligen is inzicht. Let's look at Psalms 111:9 to go with that. Psalms Laten we- 111:9. Psalm 111 vers 9. In Psalms 111:9, the Bible says, He sent redemption unto His people. He has commanded His covenant forever. Holy and reverend is His name. Hij heeft zijn volk verlossing gezonden. Hij heeft zijn verbond voor eeuwig ingesteld. Zijn naam is heilig en ontzagwekkend. Notice what it said. He commanded His covenant for how long? Dus zijn verbond is Forever. voor eeuwig. So we can see the covenant, talking about the 10 commandments, is forever.
Dus de 10 geboden, we hebben gezien in Deuteronomium 4 vers 13. But then it dat talks dat about his name. It says, holy and reverend is his name. het verbond was. En hier staat, heilig is zijn naam. Name deals with character. Zijn naam heeft met karakter te maken. In Exodus chapter 33, 18 and 19, listen what the Bible says again. In Exodus 33 vers 18 en 19. The Bible says, Bijbel zegt, Moses is speaking, says, I beseech thee, show me thy glory. And God says, I'll make all my goodness pass before thee, and I'll proclaim the name of the Lord before thee, and I'll be gracious, and I'll be merciful upon whom I'll show mercy. ja, toen zei Mozes, toon mij toch uw heerlijkheid. Maar hij zei, ik zal al mijn goedheid bij u voorbij laten komen. En in uw aanwezigheid zal ik de naam van de Heere uitroepen. Maar ik zal genadig zijn voor wie ik genadig zal zijn. En ik zal mij ontfermen over wie ik mij ontfermen Moses zal. said, show me thy glory. God said, I'll proclaim my name. Name and glory are synonymous, dealing with character. Dus in ieder geval, hij zegt, toon mij uw heerlijkheid. Heerlijkheid en naam zijn synoniemen. All right, let's go one more step. In Exodus chapter 34, verses 5 through 7. En in hoofdstuk 34... And the Lord descended in a cloud and stood with him there and proclaimed the name of the Lord God, merciful, gracious, long-suffering, abundant in goodness and truth, keeping mercy for thousands, forgiving iniquity and transgression and sins, by no means clearing the guilty, visiting iniquity of the fathers unto the third and fourth generation. Toen daalde de Heere neer in een wolk, ging daar bij hem staan en riep de naam van de Heere uit. Toen de Heere bij hem voorbij kwam, riep hij, Heere, Heere God, barmhartig en genadig, geduldig en rijk aan goede tierenheid en trouw, die goede tierenheid blijft bewijzen aan duizenden, die ongerechtigheid, overtreding en zonde vergeeft, maar die de schuldige zeker niet voor onschuldig houdt en de ongerechtigheid van de vaders vergeldt aan de kinderen en kleinkinderen tot in het derde en vierde geslacht. Tot So what do we vers have? 7. What do we have here? Dus wat hebben we hier? Glory deals with name and character Heerlijkheid heeft te maken met naam en met karakter. and law. En de wet. They are inseparable. Ze zijn namelijk onafscheidelijk. Therefore, the law of God Dus de wet van God is a transcript is een uitdrukking of his character. van zijn karakter. You said, well, I don't see the law there. I just saw merciful, gracious, long-suffering, abundant, goodness, and truth. Maar je zegt, ik zie de wet hier helemaal niet, want het ging over goedheid en geduld en genade enzovoort. Yeah, but Trouw. remember, if one part of the law is there, the whole law stands. Maar als één gedeelte daar is, staat de hele wet overeind. Well, you said, where is the law of God there? En dan zeg je, waar staat die wet van God hier dan? Where is that one part you're talking about? Waar gaat dat over? Look what it said. Visiting iniquity of the fathers unto the what? Wat stond er? Hij zegt, Third and fourth generation. de schuldige zal ik zeker niet voor onschuldig houden en de ongerechtigheid van de vaders vergeld ik tot in het derde en vierde geslacht. Where did you read that before? Waar had je dat eerder In gelezen? Exodus chapter 20, In Exodus 20. verse in de 10 5, dealing geboden. with the Ten Commandments. Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them, for I, the Lord thy God, am a jealous God, visiting iniquity of fathers unto the third and fourth generation that hate me, and showing mercy on 1,000 that love me and keep my commandments. Ja, want hetzelfde vind je daar in vers 5. U zult zich daarvoor niet neerbuigen en die niet dienen. Want ik, de Heere, uw God, ben een ijverig God die de misdaad van de vaderen vergeldt aan de kinderen aan het derde en vierde geslacht van hen die mij haten. So now we see what? Dus wat We zien see we? that the glory of God Dat de heerlijkheid van God is his character zijn karakter is and his law. en zijn wet. So when the Bible says fear God and give glory to him, Dus als de Bijbel zegt, vrees God en geef hem de eer, because you've accepted the gospel of Jesus Christ, omdat je het evangelie van Christus hebt you are to aangenomen, reflect his character, moet je zijn karakter reflecteren, because that's the ultimate purpose of the gospel. want dat is het doel van het To reflect his evangelie, character or his glory. om zijn karakter, zijn heerlijkheid te reflecteren. You remember 2 Thessalonians 2:14? Herinner je aan 2 Thessalonicenzen 2 vers Whereunto 14? he called you by, listen what it says, whereunto he called you by our gospel. Want hij heeft u geroepen Here we go. tot ons evangelie, Whereunto he called you by our gospel to the obtaining of the glory of our Lord Jesus Christ. om de heerlijkheid te verwerven van onze Heer Jezus Christus. So notice that very carefully. We have the gospel, Dus we hebben het evangelie and now we have the issue of
receiving the gospel and obtaining or developing the character or obtaining to the glory. En nu heb je ook de ontwikkeling van het karakter om die heerlijkheid te bereiken. So under the word wise, we have the issue of glory. Dus onder het woord wijs hebben we het stuk over de heerlijkheid van We have the Christus. issue of fear God, and then we have the issue of glory. We hebben vrezen van God en de heerlijkheid. We also see the issue of the gospel, because no man can fear God and give glory to him except they've heard the gospel of En Jesus niemand Christ in kan this true God light. eer brengen tenzij hij het evangelie heeft gehoord. But what did the Bible say in Proverbs 3:35? Maar wat zei de Bijbel in Spreuken 3 vers In Proverbs 25? 3:35, the Bible said, "The wise shall inherit glory." Spreuken 3 vers 35. Let me just find this one. 3:35, right? Yes. Mhm. Wijzen zullen eer ontvangen, maar dwazen laden schande op What zich. do- Vers 35. What do the wise that fear God inherit? Dus de wijzen ontvangen wat? Glory. Eer. What is glory? Character. Het is Whose karakter. character? Wiens karakter? The character of the Lord Jesus Christ. Het karakter van Christus. And where is the law? En waar is de wet? What did God promise to do with the law for the wise? Wat zou de Heer doen met de wet voor In de Hebrews wijzen? chapter 8, verse 10, In Hebreeën 8 vers 10. the Bible said, "And this is the covenant thou make with the house of Israel after those days, said the Lord. I'll put my laws in their minds and write them in their hearts. And I will be them a God, and they should be my people. And they should not teach every man his neighbor and every man his brother, saying, Know the Lord, for all should know me from least to the greatest. And I'll be merciful to their unrighteousness, and their sins and iniquities will I remember no more." Ja, Hebreeën 8 vers 10 tot 12. Want dit is het verbond dat ik met het huis van Israël sluiten zal na die dagen, zegt de Heer. Ik zal mijn wetten in hun verstand geven en ik zal die in hun hart schrijven. Ik zal hun tot een God zijn en zij zullen mij tot een volk zijn. En ze zullen beslist niet ieder zijn naaste en ieder zijn broeder onderwijzen en zeggen, ken de Heere. Want zij allen zullen mij kennen, van klein tot groot onder hen. Want ik zal, wat hun ongerechtigheden betreft, genadig zijn. En aan hun zonden en hun wetteloos gedrag beslist niet meer denken. So wait a minute. What do the wise inherit? Dus wat krijgen de wijzen? Glory, Eer, character, heerlijkheid, and law. het karakter en de wet. I want you to see the very same thing that we just talked about with God's character himself. I want you to see. Zie je dat? Zoals het ook in Gods karakter is. Didn't the Bible say, "Fear God and give glory to him for the what? Zij God Hour of his niet, judgment has come," right? Is that what we said in the first angel's message? zei de eerste engelboodschap niet, vrees God en geef hem eer, want de uren van zijn oordeel is gekomen? Let's go to Ecclesiastes 8:5. In Prediker, We're almost finished now. we zijn bijna Almost finished. klaar. Don't worry, your food is coming. Prediker 8, vers 5. The Bible says, are you there? Yes. The Bible says, Ecclesiastes 8:5. Prediker 8, vers 5. The Bible says, the Bible says, it says, whosoever keeps the commandment shall fear no evil thing. And a wise man's heart discerneth both time and judgment. Wie het gebod in acht neemt, ondervindt geen kwaad. Het hart van de wijze kent tijd en oordeel. Staat Wise er in het man's Engels. heart discerneth what? Time and judgment. Dus hij ziet, hij kent tijd en oordeel. Who did Daniel say would understand his prophecies? Wie zou dan die profetieën begrijpen volgens Daniel? Go me to Daniel chapter 12. Daniel 12. I want you to see with me again. Daniel chapter 12. Who did Daniel say would understand the prophecy? Wie zou de profetie verstaan? In Daniel 12, Daniel 12 the Bible says here in verse 10, zegt de Bijbel in vers 10. many shall be purified and made white Velen zullen gereinigd, zuiver wit gemaakt en gelouterd worden. and tried. But the wicked shall do wickedly, and none of the wicked shall understand, but the wise shall understand. De goddelozen echter zullen goddeloos handelen en geen enkele van de goddelozen zal het begrijpen, maar de wijzen zullen het begrijpen, staat er in het Engels. So under the word wise, Dus onder het woord wijs we have the first angel's message. hebben we de eerste But let's go a engelboodschap. little bit closer. The last point.
It Laatste says, punt. worship him that made heaven and earth, the sea and the fountains of waters. Aanbid hem die hemel en aarde en de zee en de waterbronnen gemaakt heeft. Very interesting one. Let's go over to Exodus for a moment. Laten we even naar Exodus And gaan. let's read Exodus 20, verse 8 through 11. 20, vers 8 tot 11. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor and do all thy work. But the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. In it thou shalt not do any work, thou, nor thy son, nor thy daughter, nor thy manservant, nor thy maidservant, nor thy cattle, nor thy stranger within thy gates. Listen to the last part now. For in 6 days the Lord made heaven and earth, the sea, and all them therein is. Hier rest het. Everybody see that there? Dus gedenk de Sabbatdag dat u die heiligt. 6 dagen zult u arbeiden en al uw werk doen. Maar de 7e dag is de Sabbat van de Heere uw God. Dan zult u geen enkel werk doen. U, nog uw zoon, nog uw dochter, nog uw slaaf, nog uw slavin, nog uw vee, nog uw vreemdeling die binnen uw poorten is. Want in 6 dagen heeft de Heere de hemel en de aarde gemaakt, de zee en al wat daarin is. That's the same phrase that's in Revelation 14:7, dealing with the first angel's message. Dat is dezelfde zin die we tegenkomen in Openbaring 14, waar het gaat over de eerste engelboodschap. And so the issue is worship him that made heaven and earth is dealing with bringing people back to the worship of the true seventh-day Bible Sabbath, sanctified from Genesis. En daarom gaat By God. aanbid God gaat terug, dat de mensen teruggebracht moeten worden tot de aanbidding van God en de ware Sabbat. So fear God Vrees God and give glory to him, en geef hem de eer, for the hour want de uren of his judgment is come. van zijn oordeel is gekomen. Worship him Aanbid that hem made heaven and earth, die hemel en aarde the gemaakt sea and the heeft, fountains of water. de zee en de waterbronnen. Under the word wise, Onder het woord wijs you have the first angel's message, heb je de eerste engelboodschap which in is Matthäus 25, that was 1 actually en 2. experienced in the Advent movement under the Millerite history. Dat is de beweging van de Millerieten in het begin van de Adventbeweging. And under that movement, En onder deze we will beweging find later, zullen we as we later continue to vinden, study, als we verder studeren, the magnification of God's covenant. wat Gods verbond allemaal precies inhield. You see, history is about to be repeated. Want de geschiedenis gaat zich herhalen. The great sin of the Jews De grote zonde van de Joden was their rejection of Christ. was hun verwerping van Christus. The great sin of the Christian world Maar de grote zonde van de christelijke will wereld be their rejection of the law of God. is de verwerping van Gods wet. In onze tijd. God's 10 commandments. Gods 10 The geboden. violation of his covenant. De overtreding van zijn verbond. When men violate the covenant, a curse comes on them. Als je het verbond overtreedt, dan krijg je te maken met de vloek. Judgments come in the land. En oordelen komen in het land. Fire, flood, war, Vuur en oorlog en overstroming. murder, crime, and devastation. Criminaliteit, verwoesting. Disasters and incidents by land and sea. Rampen op het land en in de zee. Everything is happening. Alles gebeurt. All nations that forget God will be cast into hell. Alle naties die God vergeten zullen in de hel geworpen worden, schrijft de Bijbel. God is not going to be mocked concerning his law or his covenant. De Heer zal niet met zich laten spotten als het gaat om zijn wet en om zijn verbond. And when they pass Sunday observance, En zeker wanneer de zondagheiliging for verplicht all wordt intents gesteld, purposes, for all the intents purposes, voor alle doelen, the law of God will be made void. van alle In dingen America, wordt de wet van God wordt van nul en geen waarde gemaakt in Amerika. and the curse that's already developing in America will come to its full maturity. En de vloek die je nu al de omtrekken van kan zien in Amerika, bereikt dan zijn hoogtepunt. National apostasy, Nationale afval,
will be followed by national ruin. zal gevolgd worden door nationale ondergang. Oh, say, can you see? Kun je zien, kun America je zien. is about to join the nations that forget God Amerika die and violate his holy law. zal meedoen met andere naties om Gods wet teniet te maken. When Nebuchadnezzar got converted, Babylon had a knowledge of the law. Toen Nebukadnezar zich bekeerde, kreeg Babylon een kennis van de wet. And Belshazzar had his feast and he exalted the idols of Babylon. Maar Belshazzar, ofschoon hij het wist, In spite of the organiseerde een groot feest om de goden van Babylon te eren. In spite of the fact the prosperity of the kingdom had been due to his grandfather's conversion to the God and to the commandments of God. Maar voorspoed van Babylon lag daarin omdat zijn grootvader Nebukadnezar zich had bekeerd tot God en zijn geboden. And spiritual Babylon in the last days En geestelijke Babylon in deze laatste will dagen drink the wine of Babylon, zal de the wijn van mystery Babylon Babylon, the drinken. mother. And they will drink that wine Ze zullen die wijn drinken and become drunk. en dronken And worden. what does the Bible say about the kings and the princes? What does God warn? En wat is de waarschuwing van God daarin? It's not for kings, O Lemuel. It's not for kings to drink Neem me wine, wel, het past koningen niet om wijn te drinken. lest they forget the law and pervert judgment. Nog machthebbers om sterke drank te drinken, dat ze niet het oordeel verdraaien. The Trump administration is drinking the wine. De administratie van Trump drinkt van deze soort wijn. They're forgetting God's law. They're forgetting the right of man to have freedom of choice. Ze vergeten de wet en nemen de gewetensvrijheid van mensen weg. We are on the verge of the image and mark of the beast, brothers and sisters. We zijn zo dichtbij bij het beeld van het beest en het merkteken. And the first and second angels' messages will be repeated En de eerste en tweede engelboodschap zal herhaald worden. and will be intensified with the preaching of the third. En zal nog intensiever worden met de prediking van de derde engelboodschap. May God help us. Mogen God ons helpen. I mean, say, Lord, Hoeveel willen zeggen, Heer? we'll talk more about this. What happened was my PowerPoint went out over here on my computer. We rushed out the room and I forgot the plug, so I didn't get a chance to go to the PowerPoint, so I'll show you on the next study. In de volgende studie gaan we verder met de middelachtige roep, want nu waren een paar dingen met de PowerPoint nog niet in op I know you had it orde. on there, but there's a pattern I was following. But anyway, we'll do it next time. Maar we komen daar nog op terug. But I hope that you go back and study these things out. Don't Maar take ik my word on anything. Go back and search. Ik hoop dat u dit verder zelf onderzoekt. But we now see the first angel's message. Maar we zien nu de eerste engelboodschap. And that the parable of the 10 virgins, En de gelijkenis van de 10 maagden, the three angels' messages of Revelation 14, de derde engelboodschap and the van mighty Openbaring angel that 14 comes down from heaven in Revelation chapter 10 en de sterke engel die neerdaalt in hoofdstuk 10, are all part of the same message zijn allemaal deel van dezelfde boodschap of the Advent movement. van de Adventbeweging. And we also have Revelation 3 dealing with the Church of Philadelphia, We hebben ook Openbaring 3 over Philadelphia. which we'll talk about in our next study when we talk about Mount Zion, and then I'll pick up on this midnight cry. Daar gaan we verder met de middernachtelijke roep en ook diegenen die staan op de berg Sion. But please go back and search the scriptures Maar onderzoek de schriften and study to show yourselves approved unto God, not to men. en studeer dat je jezelf If you mag study, bewijzen voor if you're God, studying niet voor only mensen. if you're studying only to show yourself approved unto men, you are studying with vanity. Als je alleen studeert om mensen het tegendeel van dingen te bewijzen, dan studeer je op een ijdele manier. But if you're studying to show yourself approved unto God, Maar als je je voorbereidt in die zin als een werkman die zich niet hoeft te schamen voor God, you will study with humility dan zul je studeren met nederigheid and meekness. en met zachtmoedigheid.
that the Holy Spirit and his fruits will dwell in you while you study. Dat de Heilige Geest en zijn vruchten in u mogen zijn terwijl u studeert. And the Spirit of God give you understanding. En dat de Geest van God u begrip mag schenken. How many want to say, Lord, help me be ready? Hoeveel willen zeggen, Heer, help Help me to mij om experience the voorbereid first te angel's zijn. message Laat mij de eerste and your engelboodschap righteousness. ervaren. En uw gerechtigheid. and obtain to your Christ-like character. En ik wil uw karakter. Let us pray. Laten we samen bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, we thank you for the study of your word. wij danken u voor de studie van uw woord. We ask that your Holy Spirit will abide with us still. Wij bidden dat uw Heilige Geest met ons mag zijn. Give us understanding. Geef ons begrip. Make it plain to our minds. Maak het duidelijk voor onze geest. And fill us with your loving kindness and tender mercies. En vul ons met uw tedere geest en met uw genade. And the fruit of the Spirit. De vruchten van de geest. That we will come out of a lukewarm condition. Dat wij uit de lauwe toestand komen. Out of selfishness, pride, covetousness, and love of the world. Zelfzucht en liefde voor de wereld en trots. And that we will have a disposition to represent you with the fruit of the Spirit. En dat wij u mogen vertegenwoordigen met de vruchten van de geest. And we pray, En we bidden u. please help us to develop the character of Christ fully in our time. Help ons om het karakter van Christus volledig te ontwikkelen in onze tijd. That Jesus may come. Dat Jezus mag komen. For he that shall come will come. Want hij die zal komen, komt. And he will not tarry. En zal niet uitstellen. Please help us keep our names in the book of life and be ready for your coming. Help ons dat onze namen geschreven mogen zijn in het boek des levens en voorbereid te zijn op uw komst. And continually give the people here understanding of the scriptures. Geef de mensen steeds meer kennis hier over uw woord. In the spirit of prophecy. En ook in de geest der profetie. In Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. Amen. God bless you. Thank you so much. God zegen en bedankt. Als de bel gaat, is het tijd om te eten. Cannot believe I did that. Huh? Yeah. Hier, de Godabon, Steve. Die zit daar. Amen. Bom, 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 bom. Blessings, Dankjewel. blessings.